Venrayse geschiedenis interessant voor kinderen. Slapen in de open lucht. Het is vandaag 7 juli. Dit is het Beel en Maas Journaal. De dansafdeling van Kunstencentrum Jeruzalem presenteerde zaterdag de voorstelling Dreams. In Schouwburg Venray namen 20 groepen van het Kunstencentrum dit dansspektakel voor hun rekening. In het verhaal was een jonge vrouw sterren gevangen genomen in een zilveren bol. Met haar stonden er ontelbaar veel sterren aan de hemel te hopen dat de stoere en zeer knappe Niels haar kwam bevrijden en zij na een heel lang wachten en hopen een zoen mocht krijgen van hem. Dreams was een dansspektakel met ongeveer 200 dansers van jong tot oud. De voorstelling opende met een sprookjesachtig beeld waarin elfjes, spookjes en zwanen dansten. Daarna volgde er een grillige gedeelte met engelen en duivels, maar ook een energierijke schaduwdans en een breekbare moderne dans. Na de pauze kwam het feest los en werd het publiek meegenomen van een meidenfeest naar een ballonnendans en van een jongensfeest naar een knuffelberendans. De voorstelling werd afgesloten met een droommedley, waarin de kindergroepen allemaal voorbij kwamen in kleurrijke kostuums. Afgelopen zaterdag werd het project Jong Markant van het Rooise Gidsengilde gepresenteerd. Onder belangstelling van veel betrokkenen werd in de Rooierie voor het eerst bijbehorende app getoond en verteld over het project. 1,5 jaar geleden werd vanuit het Rooise Gidsengilde een werkgroep opgezet die een manier moest bedenken om de jeugd meer te betrekken bij de historie van Venray. Dit werd eerder zelf door het Rooise Gidsengilde geprobeerd tijdens wandelingen, maar het bleek lastig om de aandacht van de kinderen erbij te houden. En daarom kwamen 3 Venraynaren, alle uit het onderwijs, bij elkaar om een passende vorm te vinden. Eugène Clermont, Hans Spee en Guus Manders kwamen uiteindelijk met het idee om een digitale wandeling door Venray te maken. Zaterdag werd het project gepresenteerd in de Rooierie. Een drietal was zeer trots op het eindresultaat. Ik sta nog een beetje op mijn benen te trillen hier, moet ik eerlijk zeggen, dat dit eigenlijk zo succesvol is verlopen. In 1,5 jaar tijd hebben we met z'n drieën, eerst wekelijks, toen 2 wekelijks en op het laatst bijna iedere dag contact gehad om die route klaar te maken. Steeds met ontzettend veel plezier. En naarmate dat resultaat dan bekend wordt en gestalte krijgt, ja, dan kun je gewoon niet meer terug. De app die bij de wandeling hoort is gemaakt door het Venrayse bedrijf De Jongens van Boven. Zij hebben goed nagedacht over hoe je kinderen kunt interesseren voor de Venrayse geschiedenis. Ze zijn niet geboeid met een verhaal vertellen, dat moet interactief. En dan kom je bij onze slogan interactief beleven uit. En je gaat nadenken hoe kun je zo'n verhaal belevend vertellen. En zo hebben we de historie opgeknipt in een 8-tal fragmenten. En die hebben we gekoppeld aan spelletjes waarin kinderen steeds een stukje leren als spelenderwijs van de geschiedenis. Burgemeester Hans Gielissen had de eer om als eerste de app te testen en een van de interactieve spellen te spelen. De opdracht was schapen in een hok te drijven. En alhoewel de burgemeester er bij de tweede ronde helaas al uitlag en het de kinderen misschien gemakkelijker afgaat, liet de test wel zien dat Jong Markant niet alleen leuk is voor kinderen. Nee, ik denk dat het voor iedereen leuk. Dit is in eerste instantie ingestoken voor kinderen, maar ook volwassenen zijn altijd een klein beetje kind. En wij blijven ook kind. En ik denk dat het ook voor volwassenen een leuke manier is om de geschiedenis een beetje te ervaren. Tijdens de presentatie kreeg de werkgroep nog een cheque overhandigd van de Kiwanis. Zij hadden geld ingezameld tijdens het Schierpusfeest en kwamen uiteindelijk met een bedrag van €3000 voor Jong Markant. Deze stichting heeft als motto Serving the Children. Het project van Jong Markant past dan ook goed bij deze doelstelling. Het betrekken van kinderen bij de cultuur en geschiedenis van Venray is voor het Rooise Gidsengilde en de werkgroep van groot belang. Als je de jeugd niet koestert, dan ben je zelf verloren, denk ik. Je jeugd moet je meenemen in alles wat je doet, omdat zij inderdaad straks in jouw schoenen komen te staan hier. En als je Venray op de kaart wil blijven zetten, dan moet je de jeugd daar ook in betrekken, vinden wij. En daarom dachten we doen het op deze manier. Naast de wandeling voor de Venrayse jeugd en kinderen van toeristen, wordt er voor de schoolkinderen uit Venray ook een lesbrief ontwikkeld. Hierdoor krijgt de geschiedenis van Venray nog meer verdieping. Op dit moment worden de wandeling en de app nog getest. Daarna kan de app gedownload worden via de App Store of Google Play Store. En dan kan de werkgroep echt gaan zien wat hun inzet voor resultaat heeft gehad. Wanneer is het project voor u geslaagd?
Wanneer is het project voor mij geslaagd? Op het moment dat ik zie dat kinderen met heel veel plezier de route lopen, dat ze op school met heel veel plezier met het project bezig zijn en dat er ook blijkt dat ze daar inderdaad wat dingen van opsteken. De Stichting Cultuurpodium Gijsteren hield zondag een midzomerconcert bij de ruïne van kasteel Gijsteren. Het bordes diende daarbij als podium en het kasteel vormde het decor voor vocalgroep Confetti uit Venray en het Gijsterse Kemmerenkoor. Ondanks enkele regenbuien genoten de bezoekers van een gevarieerd concert van de twee koren. Het was de eerste activiteit van de Stichting Cultuurpodium Gijsteren in een unieke ambiance, de geconsolideerde resten van het kasteel. De stichting beoogt om met enige regelmaat culturele evenementen in Gijsteren te realiseren. De tweede activiteit van de stichting betreft de organisatie van het Memorial Concert op 6 september met medewerking van de Koninklijke Luchtmachtkapel op het voorterrein van de kasteelruïne. Er heerst nog altijd veel armoede in de wereld. Om hier aandacht aan te schenken sliepen de jongeren van Rock Solid tijdens hun jaarlijkse seizoensafsluiting afgelopen zaterdag in de open lucht. Afgelopen vrijdag organiseerde de landelijke jongerengroep Connect de Nacht zonder dak. Op diverse plekken in Nederland werd zo aandacht besteed aan de armoede in de wereld. Een uniek evenement waarbij bewustwording, samen plezier maken en iets doen voor anderen hand in hand gaan. De Venrayse jongerengroep Rock Solid sluit zich dit jaar aan bij dit initiatief. In plaats van een afsluitende barbecue of zwemmen besloten de jongeren zich in te gaan zetten voor de Nacht zonder dak. Dit is een gesponsorde overnachting. Dus we hebben inderdaad sponsors gezocht, ouders, broers, zussen. Sommigen hebben inderdaad zelfs het hele koor laten sponsoren. En op die manier hebben we een streefbedrag. We zijn aan het proberen om €1000 bij elkaar te krijgen. En morgen gaan we de grote balans opmaken. Maar ik vind het eigenlijk al super om te zien hoe enthousiast dat deze groep is om dat te proberen. Ja. En kun je wat meer vertellen over het goede doel waar dit voor wordt gedaan? Het goede doel. We hebben zojuist een gastspreker gehad van de stichting die achter de Nacht zonder dak zit. En dat is de stichting TIER. En TIER is eigenlijk de simpele afkorting tegen armoede. En ze zetten zich in voor verschillende projecten. In het bijzonder nu in India. Wat we daar zojuist inderdaad hebben gezien is eigenlijk wel heel bedroevend. Want men kent in India het kastensysteem. En op het moment dat je in de verkeerde kast geboren bent, in de laagste sociale klasse, dan kom je daar gewoon niet uit. Je bent gewoon gedoemd om daar te blijven. En we kennen inderdaad wel het beeld dat soms iemand wel eens op straat slaapt. Maar we hebben dus inderdaad gewoon beelden gezien van gezinnen, complete gezinnen. Dus ouders en kinderen die inderdaad gewoon op straat slapen, op een matje. En dat is alles. En op een meter afstand rijden gewoon de auto's voorbij. Het is zo bizar om dat te zien. Nou, voor dat soort gezinnen, daar zet de stichting TIER zich in India in. Om inderdaad toch proberen om kansen te creëren. Alle deelnemers aan de Nacht zonder dak begonnen rond de klok van 5 uur in de middag met de bouw van het dozendorp. Hierna bezochten ze de Eucharistieviering in de Paterskerk. Hierna werd er gezamenlijk gegeten. Nadat de deelnemers een presentatie hadden gevolgd over de Nacht zonder dak, konden ze onder zeil. Karton. Wat we ook geprobeerd hebben is, tieners houden van gezellig. En daarbij is de verleiding natuurlijk wel heel groot om te zeggen, nou, we zitten lekker Nacht zonder dak, flesje cola erbij, zakje chips erbij. Maar als al die 20 tieners die we inderdaad hier nu vanavond hebben, dat zouden doen, dat is 20 keer €5, dat is €100, dat is 10% van ons streefbedrag. Dus we hebben ze eigenlijk wel ontmoedigd om dat te doen. Zo, dan pak je dat morgen maar weer als je lekker voetballen zit te kijken. Maar probeer inderdaad nu heel even dan daar maar vanaf te zien en stop dat gewoon in de pot. We zaten er al langer over te denken om die actie te gaan doen. Dus uiteindelijk is Arthur er meegekomen om dit te gaan doen. En wij zitten ook bij de tienergroep. Dus we dachten van, we kunnen geld inzamelen voor anderen. Dus dan doen we gewoon mee. Het enthousiasme zat er bij de jongeren van Rock Solid goed in. Nog voordat ze geslapen hadden, keken ze al uit naar volgend jaar. Het is ook al heel erg leuk om te doen. Ik heb nog niet eens geslapen en ik heb er nou al zin in. Tot zover dit PLMA-journaal.
Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht raakt het bewolkt. Het blijft droog, maar later in de nacht valt er wat regen. Morgen begint bewolkt. Tijdens de ochtend is het droog. Mogelijk breekt de zon af en toe door. Het wordt zo'n 20 graden. Later raakt het geheel bewolkt en zijn er langdurige perioden met regen. Een fijne avond en graag tot morgen.